Welkom bij Kik TV. Een tuin in Oostburg heeft een naam gekregen. Onze vliegende reporters zijn erbij. We zijn hier bij de opening van het tuintje van het Community Art Project en we gaan een kijkje nemen. Dames en heren, heel hartelijk welkom. Ik ben blij dat u in deze getalen langskomt om dit kleine, bescheiden, maar toch leuke moment even met elkaar mee te maken. Een bijzondere tuin verdient een bijzondere naam. Omdat het een openbare tuin is, hebben we een prijsvraag voor een passende naam gemeentebreed uitgezet. Hierop zijn verschillende reacties binnengekomen en de een was nog leuker dan de ander, maar er was er één bij die direct opviel in positieve zin. Dat is de winnende naam geworden en de bedenker daarvan is mevrouw Mirjam Kestelo en ik wil vragen of ze even hierbij komt. Dan mag ik u vragen om het doek te verwijderen samen met mij en de naam te onthullen. Ja! Oh, nou ja. Wat vinden jullie van het eindresultaat? Ik vind het op zich wel goed gelukt. Ik was er heel tevreden mee. Ik ben zeer verrast. Staan er nog meer projecten op de planning? Ja, Dat tunneltje, dan de rotondes. De fietstunnel tussen Zuid-Zand en Oostburg. Vinden jullie het een goed concept? best wel. Ja, wat is leuk. Ja, zeker. Denk je dat het jongeren aanspreekt? Ja, omdat het leuk is. Ja. Ik denk niet dat het niet echt leeftijdgebonden is of zo. Ik denk dat het gewoon wel voor iedereen wel is, zeg maar. Waarom is deze tuin opgericht? Waarom dit tuintje is opgericht? De gemeente heeft 2 pandjes gesloopt die echt slecht waren. Dus toen was er een leeg gat. En een leeg gat in Oostburg is echt heel erg lelijk. Dus toen heeft de gemeente bedacht samen met een student van Edu Delta van gewoon misschien een leuk groen perkje. En na de hand ben ik erbij gekomen om dat groen perkje aan te kleden met leuke banners met kleuren. Waarvoor is het Community Art Project? Het Community Art Project dat is ontstaan. Ik werd een keer wakker en ik dacht van goh, de fietstunnel tussen Zuid-Zand en Oostburg en allerlei muren en andere lege plekken in de gemeente Sluis. Dat is zo jammer dat dat leeg is. En een hoop jongeren vinden dat er weinig te doen is. Dus ik dacht waarom kunnen we niet echt een Randstad-ding verplaatsen naar West-Zeeuws-Vlaanderen. En toen begon ik met die tunnelidee om de fietstunnel helemaal te beschilderen. Maar dat is erg groot, dus ik dacht laat ik nou klein beginnen met kleinere muurschilderingen zoals nu in het perkje. Wat vind je van het eindresultaat? Ik vind het echt superleuk. Ik moet wel zeggen, het is nog niet 100% klaar. Dat hart wat er hangt, ik noem het smeltend hart, maar dat is Mr. Toast, geloof ik. En dat hart dat drupt. Dus ik zal die verf echt nog buiten de banner echt naar de grond laten druppen. Maar het is gewoon zulk slecht weer geweest. Ik kon het nog niet afschilderen. En als het mooi weer was, waren de jongeren er niet. Dus het was weer door de week dat ze op school zaten. Dus dat gaat nog in de toekomst, hopelijk in de nabije toekomst gebeuren. Staan er nog meer projecten op de planning? Oh, absoluut. De tunnel die ik net al noemde. We gaan komende zaterdag ga ik beginnen met de deelnemers om de expositie over de tunnel in te richten in de Hoekzak. Dan een week lang heeft iedereen binnen de gemeente het recht om daar naar binnen te gaan. En die mag dan een keuze maken tussen de ontwerpen die de deelnemers hebben gemaakt, samen met kunstenaar Willem Beer. En daaruit komt dan een soort jury-achtig element komt eruit van nou die wel en die niet. En degene die het leukst gevonden worden, die gaan we dus daadwerkelijk schilderen in de tunnel. En dat is in de eerste week van juli dat we ze echt gaan schilderen. En dan komt nog meer het Community Art Project. Community is gemeenschap. Dus we proberen dan wel dat met de gemeenschap, met alle inwoners van Zuid-Zand, Katzand, Oostburg, want dat is eigenlijk de groep die het meest door die tunnel heen gaat, dat die allemaal komen schilderen. De commissaris van de Koning was op bezoek in gemeente Sluis. Nadat hij gegeten had, gingen we wat vragen stellen. Vandaag op deze regenachtige dag was de commissaris van koning Willem-Alexander hier in Zeeland in de gemeente Sluis. En wij gingen vragen waarom hier?
Wat komt u hier doen in Zeeland? Ik ben commissaris van de Koning van Zeeland sinds maart en ik probeer in de eerste periode dat ik commissaris ben zoveel mogelijk gemeenten te bezoeken, kennis te maken en vandaag was de gemeente Sluis aan de beurt. En bent u wel een beetje bekend hier in gemeente Sluis? Ik was hier natuurlijk al eens geweest, de Matthäus Passion bezocht in Aardenburg en vroeger als klein kind met mijn ouders hier wel eens op vakantie geweest. Maar het is heel bijzonder om nu met het gemeentebestuur, met de wethouders en ook met de fractievoorzitters nader kennis te maken. En ook de kernen te zien, de ontwikkelingen in Sluis, in Katzand, in Breskens, de kernen te bezoeken. Dus ik heb een heel interessant werkbezoek gehad. En heeft u al wat ontwikkelingen kunnen doen? Ja, als je commissaris bent, dan begin je niet alleen met kennismakingen, maar is het besturen van de provincie, het meehelpen besturen, is meteen aan de orde van de dag. Dus ja, we zijn hier betrokken bij de ontwikkelingen van waterdunen, bij een aantal ontwikkelingen van openbaar vervoer. Dus de provincie is natuurlijk betrokken bij heel veel ontwikkelingen, ook in de gemeente Sluis. En heeft u hier een beetje naar uw zin, hier zo in de gemeente Sluis? Ja, het is, ik vind het fantastisch hoe verscheiden de gemeente Sluis is. Met alle eigen kernen, maar ook eigen trots, eigen karakter van de kernen. En dat betekent toch dat de gemeente bestaat uit verschillende gemeenschappen. En dat is toch wat anders dan een gemeente. Maar ik zie dat de gemeente zo goed mogelijk probeert om te faciliteren, de ontwikkelingen op gang te helpen. En ik moet zeggen dat ik ook erg blij ben dat de manier van besturen, hoe ze met elkaar omgaan, dat de afgelopen tijd ook een verbetering heeft gegeven. Dat is wat men ook zegt en wat herkend wordt. Het blijft maar koud en regenen deze lente. Wij vinden dat het wat warmer weer mag worden. Onze vliegende reporters gingen op mensen op straat vragen wat ze ervan vinden. Het is nu al eind mei en het regent nog steeds heel erg hard. Daarom hebben we 1, 2, 3 capuchons. Trouwens, dat is ons onderwerp vandaag. Maar het regent nu wel heel erg hard. Wat vindt u ervan dat het nu eind mei is en nog steeds zulk slecht weer is? Ja, dat is heel jammer. We gaan op pad naar de markt. En het is slecht weer en dan ga ik weer weg. Vindt u het jammer dat het nu zulk slecht weer is? Omdat u nu dingen niet kunt doen die u eigenlijk wel gepland had? Ja, dat klopt. Anders hadden we nog een keer verder in de winkels gekeken. Het is weer te slecht. Daarom doen we niet verder winkelen. Dan gaan we naar huis toe. Wat vindt u van deze rotweer? Ik vind het klote weer. Slecht weer. Slecht weer. Slecht weer voor de boeren. Slecht weer voor de mensen dus. En ik hoop dat het volgende week mooi weer wordt. Gaat u iets gepland voor mei? Ik ga morgen met vakantie. Morgen ga ik naar de zon toe. Oké. Dus ga ik lekker van de zon genieten. Weg van het regen? Ja, weg van de regen, ja. Oké. Dus. Dank u. En ik heb wel een beetje regen nodig voor mijn volkstuintje. Oké. Volkstuintje, voor de patatjes, voor de sla, komkommers, voor de boontjes. Dus. Elke kleur. Het is alsof hier niemand woont. Wat vindt u ervan dat het nu eind mei is en dat het nog steeds verschrikkelijk rot weer is? Balen natuurlijk, hè. Je ziet het wel. Weinig ijsjes. Dan moeten we hopen op een goede zomer. Zijn er dingen die u had gepland die u nu hierdoor niet kan doen? Ja, ik kan mijn tuin wel in orde willen maken, maar dat gaat nou ook niet. Die je nu meer of minder? Goed, het ligt allemaal iets stiller natuurlijk, maar dat is voor iedereen zo. Ja, jij eet ook geen ijsje als het slecht weer is natuurlijk, hè?
Soms wel. Ja, soms wel, maar niet altijd. Dan moet je hebben. Maar willen de mensen dan, als het met deze regen zo koud hebben, dan niet iets warms in hun maag hebben? Ja, maar dat gaat goed. Frietje verkoopt altijd. Is het nog aan het regenen? Ja, en zo te zien gaat het nog wel even door. Zie je die donkere wolken? Nou, dus we kunnen niet buiten spelen. Op dinsdag 28 mei was er hier in Oostburg in de Burgerzaal een persconferentie. Deze persconferentie ging over het instellen van een nieuwe reclamebelasting. En Kikker TV was uitgenodigd. Vandaag is er een persconferentie over de reclamebelasting in Oostburg. Wij gaan er naartoe. Dames en heren, iedereen van harte welkom in deze bijeenkomst waar we het zogenaamde eenhoornconvenant gaan ondertekenen. Het convenant tussen het ondernemersfonds Eenhoornstad enerzijds en de gemeente Sluis anderzijds. Vandaag was op initiatief van de gemeente Sluis een persconferentie georganiseerd om samen met de stichting Ondernemersfonds Eenhoornstad een presentatie te geven over het voornemen om tot invoering van reclamebelasting te komen in de kern Oostburg. En waarom nou per se nu? Het is een voortvloeisel uit het masterplan Project Aantrekkelijk Oostburg. Een plan wat eind 2009 is ontstaan vanuit het feit dat wij een krimpgebied zijn in West-Vlaanderen. Dat zijn we overigens heel Zeeuws-Vlaanderen, maar met name West-Vlaanderen. Er is vanuit de overheid geld ter beschikking gesteld. En de kern Oostburg is als pilotkern aangewezen vanuit de overheid om te kijken van hoe kun je op de beste manier met krimp omgaan en hoe kun je die zaak organiseren zodat je straks, als we inderdaad krimpen en vergrijzen, toch een levensbestendige omgeving kunnen blijven behouden. En daar zijn wij als ondernemersvereniging, als gemeente Sluis al een aantal jaar achter de schermen mee bezig. Samen met de overheid, samen met stakeholders, ook samen met de Rabobank die heel veel geïnvesteerd heeft. Om te kijken van hoe we alle maatregelen kunnen treffen om inderdaad qua leefbaarheid straks hier alles te behouden en zelfs te versterken. Wordt het ook uitgebreid door de rest van de plaatsjes in gemeente Sluis? Is niet direct te verwachten. Het is afhankelijk van hoe wat voor ontwikkelingen er in de andere kernen zijn en hoe er ook vanuit ondernemerskring gedacht wordt over de vorm van bijdrage die zij willen leveren om hun kernen aantrekkelijker te maken. Om te zorgen dat het, de detailhandel, de horeca die daar zit, hoe die nog zeg maar, beter kan functioneren, hoe ze hun bedrijf zeg maar, nog optimaler in de markt kunnen zetten. Dat verschilt per kern. Maar hier in de kern Oostburg hebben we er gezamenlijk met ondernemers specifiek voor gekozen. En de verwachtingen zijn best hoog gespannen van wat we kunnen bereiken hier voor de kern Oostburg. En zijn er ook nog allemaal nadelen met deze belasting? Ja, natuurlijk zijn er ook nadelen aan. We hebben best veel energie gestopt om een goede regeling te maken. Er is een gemeentelijke verordening is daarvoor nodig. Je moet zorgen dat die zeg maar goed in elkaar zit, ook in juridische zin. En je legt natuurlijk wel een heffing, je legt een belasting op. Ja, dat zijn uitgaven voor diezelfde ondernemers. We hebben een drietal tarieven. Het laagste tarief hier voor het centrum is €875 per jaar. En het hoogste tarief is €1175. Of je dit nou wel of niet moet betalen, maakt natuurlijk wel een verschil. Maar we hebben heel goede argumenten kunnen aandragen, gezamenlijk vanuit ondernemersgroep en de gemeente, waar we zeggen, ja, dit is echt noodzakelijk dat een ieder zeg maar, meebetaalt aan het versterken, verbeteren van de kern Oostburg. Maatschappelijke stages. Wat zijn maatschappelijke stages en wat is het nut daarvan? Wij gaan de leerlingen van de Swing Colleges vragen. Wat zijn de maatschappelijke stages? Een maatschappelijke stage is dat je in het derde leerjaar 24 uur gaat investeren
in onze leefomgeving, in dit geval in Zeeuws-Vlaanderen, bij organisaties die werken met vrijwilligers of in ieder geval geen winstoogmerk hebben, dus non-profit organisaties. Daar ga je stage lopen en je hebt 4 uur dan nog over om een verslag te schrijven. Dat is verplicht en dat is nodig om uiteindelijk een diploma te kunnen krijgen. Waar loop je stage? Bij scholieren-centrum Temhout. En vind je het daar leuk? Ja, het is wel leuk en je leert veel nieuwe dingen. En wat voor dingen heb je geleerd? Ja, ik heb geleerd dat er allemaal verschillende mensen zijn. Wat natuurlijk logisch is, maar toch hoe dat je er een beetje mee moet omgaan en hoe je jezelf gedraagt bij die mensen. In het regeerakkoord staat dat de regering het geld stopt voor maatschappelijke stages. Wat vindt u daarvan? Nou, dat vind ik heel erg jammer, want aan de andere kant willen ze graag dat jongeren betrokken raken bij de samenleving en heeft elke vereniging moeite om vrijwilligers te vinden. Nou, maatschappelijke stage levert daar een hele belangrijke bijdrage aan, maar de begeleiding van die leerlingen en stageplaatsen kost gewoon veel tijd en dus ook geld. Ik vind het jammer, want het is echt een hele mooie manier om te leren buiten de school. En het Swing College kiest er dan ook voor om in samenwerking met de gemeente te zoeken naar andere opties om toch zeker die maatschappelijke stage te laten voortbestaan. Misschien in een andere vorm, maar in ieder geval wel dat jongeren blijven investeren in de samenleving waar ze wonen. Vind je het nuttig dat maatschappelijke stages blijven? Ja, het is wel vrij nuttig, want je leert toch wel een beetje hoe dat er in de echt aan toe gaat. En het is dan misschien wel niet betaald, maar toch, het is wel een stapje richting het echt leven. En zou je het aan andere mensen aanraden om maatschappelijke stages te gaan lopen? Zeker. Dus, veel mensen vinden het misschien tijdverspilling, maar het is toch wel iets waar je later elke dag mee gaat zitten. Dus het is vrij zinvol om te doen. Waar heb je stage gelopen? Bij Kikker TV. En vond je dit leuk? Ja, ik vond het superleuk. En wat heb je hier allemaal geleerd al? Ik heb geleerd hoe ik met de camera moet werken. Hoe je bepaald zeg maar op mensen moet inzoomen. Want ik had bij de Bondavond zeg maar, de camera gewerkt. En dat was heel leuk om te ervaren. Waar heb je stage gelopen? Bij de knutselclub in Breskens. Vond je het leuk? Ja, ik vond het heel leuk om te doen. Want vroeger heb ik zelf ook op de knutselclub gezeten. Dus ik ken de mensen ook al. En wat moest je daar allemaal doen? Voornamelijk de kinderen helpen. En ik heb zelf ook een project moeten doen en heb ik zelf iets moeten verzinnen voor de kinderen om te knutselen. En wat was dat precies? Ja, ik heb een soort octopus gemaakt voor de kinderen. Zou je het nog een keer opnieuw willen doen, deze stage? Ja, ik doe het nu nog steeds. En ja, ik vind het gewoon heel leuk om te doen, om met kinderen te werken. En zou je ook andere mensen aanraden om een maatschappelijke stage te gaan lopen? Ja, want je leert er veel van. En het is leuk om, ja, je ziet dat andere mensen er ook plezier van hebben. Vind je het nuttig dat deze maatschappelijke stage blijven bestaan? Ik vind het wel zeer nuttig, omdat je er best wel veel van leert. Want het is wel makkelijk om te leren voor dit, als je het later bijvoorbeeld dit als beroep gaat worden, dan leer je er toch wel wat van en dan weet je wat meer voordat je dit beroep gaat doen. Nou, het nut is dat je investeert in de streek waar je woont eigenlijk, in je buurt, in het vrijwilligerswerk. Dat je leert kennen wat er allemaal te doen is, wat mensen eigenlijk allemaal voor niets voor een ander doen, omdat ze dat graag willen. Dat is heel vaak nieuw voor jongeren. Maar het is ook, er zit ook wel een filosofie achter. Het is echt leren buiten de school. Je zit niet in een lokaal uit een boek te werken, maar je gaat vaardigheden gebruiken die je later in je leven ook nodig hebt. Zoals op een kennismakingsgesprek gaan, je aan afspraken houden, regels binnen een organisatie leren kennen. Maar de bedoeling is ook dat je er heel veel voldoening van krijgt. En tenslotte, dit jaar hebben we 208 leerlingen die stage lopen. Dat is toch ongeveer 4200 uur vrijwilligerswerk wat gestoken wordt in West-Zeeuws-Vlaanderen. Ook is Kikker TV weer aanwezig bij het fietsverkeersexamen voor de basisscholen hier in de gemeente Sluis. En Kikker TV fietste mee. Groep 7 en 8 van de basisschool van de gemeente Sluis doen mee met het verkeersexamen in Oostburg. Wij fietsen mee. Wat is hier te doen? Vandaag is het praktisch verkeersexamen.
En hoe vaak gebeurt dit? Elk jaar vindt het plaats. En welke school doen er allemaal mee? In principe doen alle scholen van Zeeuws-Vlaanderen mee. Oké, en is het verplicht? Dat is eigenlijk wel een goede vraag. Dan moet je al even knippen, hè? Krijgen ze ook een diploma voor? Als Een diploma ervan, ja. En als ze niet slagen, gebeurt er ook iets? Krijgen ze dan geen diploma? Of mogen ze dan nog daar kansen? Dan kunnen ze, volgend jaar kunnen ze nog eens meegaan en nog eens het verkeersexamen rijden. Als het nodig is. En ze hebben van tevoren al een schriftelijk verkeersexamen gedaan. En dit is dan eigenlijk de afsluiting. Dus kijken wat je geleerd hebt en in de praktijk brengen. En welke groepen doen dan aan mee? We hebben nu groep 7 en 8. Het is eigenlijk normaal voor groep 7. Maar vorig jaar is het wegens weersomstandigheden en is het niet doorgegaan. Dus zijn er ook groepen 8 die nog verkeersexamen alsnog afleggen. Ja, heb je er zin in? Ja. Ja, beetje spannend? Beetje. Zenuwachtig ervoor? Ja? Ja. En hoe ga je denken? Ga je slagen, denk je? Denk het wel. Heb je ook een beetje geleerd? Af en toe. Wat bent u hier aan het doen? Wij doen de fietscontrole, omdat vandaag fietsexamen is. Dus wij doen alle fietsjes nakijken op stuur, bel, handvaten, rem, de bandjes, de trappasjes, de verlichting. Of er even de speling op zit. Op het moment dat het goed is, mogen de kinderen vertrekken en mogen ze examen doen vandaag. En doe je dit elk jaar? De meeste vorig jaar is het overgeslagen omdat er weinig animo was. Dat er blijkbaar geen geld was vanuit de gemeente om het te organiseren. Maar van het jaar doen ze het dus weer. Dus van het jaar is er een hele grote groep van 275 kinderen. Heb je er zin in? Ja. Ja, ben je een beetje spannend? Ja. Wat vind je spannend? Ja, we zijn bang dat we verkeerd rijden. Ja. Ja, dat kan. En dan, hoe ga je dat denk ik oplossen? Ach, ik weet het niet. Wel voorzichtig doen, toch? Ja. Oké, succes meiden. Dankjewel. Waar oordeelt u op? Nou, we kijken of ze over de schouder kijken, of dat ze voorrang verlenen die weg vanaf Albert Heijn. En of ze de hand uitsteken. Het is belangrijk dat ze niet in grote groepen fietsen, want dan is het moeilijker te beoordelen. Omdat je op 3 punten moet beoordelen tegelijk. Als het een grote groep is, dan is dat moeilijk. En doet u dit als vrijwilligerswerk? Ja, het is vrijwilligerswerk. Dat is gevraagd vanuit school. Het meeste wordt gelet op dat ze hier dus veilig oversteken en of dat ze te fiets of te voet zijn. En ja, goed, over het algemeen gaat het allemaal vrij redelijk. Er zijn er een aantal bij die komen op de fiets en er zijn er bij die komen te voet. Dus ja, het is, als ze kijken, weten ze zelf wel wat ze hier fout gedaan hebben en wat ze goed gedaan hebben, denk ik. Elke week houden wij een stelling. De stelling van deze week is: fietsexamen is verplicht om te doen. We gaan de mensen vragen wat voor mening ze hebben. De stelling van deze week is: het fietsverkeersexamen voor de basisscholen moet verplicht worden. Wij gingen op pad om de mensen te vragen of ze het hiermee eens waren. De stelling van deze week is: ik vind dat het verkeersfietsexamen verplicht moet worden. Wat vindt u daarvan? Dat vind ik een heel goed idee, want er is heel veel te leren voor de kinderen die straks naar Oostburg moeten elke dag door weer en wind en met heel veel moeilijke verkeerssituaties te maken hebben. En dat is altijd ook een stukje veiliger natuurlijk. Ja, als ze een beetje voorbereid zijn, dat is toch wel belangrijk. Dat vind ik een hele goede stelling. Dat moet ook inderdaad verplicht worden. En waarom vindt u dat? Nou, gewoon voor de verkeersveiligheid voor de kinderen. Het wordt steeds drukker op straat en fietsers zijn toch een ondergeschoven kindje in het verkeer. En gebeuren heel vaak ongelukken met fietsers. Dus het is gewoon heel belangrijk dat die kinderen al vroeg geleerd wordt om veilig deel te nemen aan het verkeer. Dat vind ik inderdaad heel verstandig. En waarom vindt u dat? Nou, dat vind ik verstandig omdat je jonge kinderen niet vroeg genoeg inderdaad met de verkeersregels in aanraking kan brengen.
Nou, voor de veiligheid? Dat houdt automatisch de veiligheid in natuurlijk. Oké, dank u wel. Nou, tot ziens dan maar weer. De stelling van deze week is: het fietsverkeerexamen moet verplicht worden. Wat vind je ervan? Ja, ik vind dat wel een goede stelling op zich. Toch zeker omdat het ook voor de scooter en de auto verplicht is. Daar ben ik het al wel mee eens. En waarom vind je dat belangrijk dat die kinderen dat doen? Ja, het is eigenlijk hetzelfde net als met de scooter en de auto. Het is gewoon, ja, je bent toch deelnemer aan het verkeer. En dan moet je toch ook je eigen aan de regels kunnen houden. En het is natuurlijk ook gericht op veiligheid. En vind je dat ook belangrijk dat die kinderen dat doen? Of heb je ook zoiets van, ze zijn gewoon deel van het verkeer, dus ze zijn verantwoordelijk ook voor hun eigen fouten? Ja, ik ben het eens met die stelling inderdaad. Ze zijn verantwoordelijk voor hun eigen fouten, maar het is goed als ze natuurlijk daar les in krijgen. En dat ze ja, daar gewoon mee leren omgaan. Ze zijn natuurlijk nog wat jonger als de gemiddelde deelnemer van het verkeer. De leeftijd ligt over het algemeen wel wat hoger. Dus ja, ze moeten daar ondersteuning in krijgen en dat gaat wel goed zo, heb ik het idee. Nou, ik denk dat een hele goede zaak is, want het verkeer wordt aldoor maar drukker. Het verkeer is toch wel een groot probleem, dus dat kinderen dat van jongs af aan al goed leren. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.